zo blij dat jullie er zijn. Ik vind het geweldig. Dat jullie vandaag hier in Simpelveld op mijn station naar mij komen kijken. Toch? Ja, of niet? Komen jullie voor iemand anders? Waar komen jullie dan voor? Oh, voor Thomas. Ja, natuurlijk, hoe kan ik het vergeten? Natuurlijk voor Thomas. Maar jullie weten natuurlijk wel hoe ik heet. Nou, wij hier van het station in Simpelveld zijn blij dat jullie met jullie kindertjes hier naartoe komen. Hartstikke fijn. En niemand heeft vroeg opgehoeven natuurlijk. Nee, ja, oma. Ja, jullie hebben oma meegebracht en opa meegebracht. Geweldig. Jongen, joh. Ja, kijk eens. Heb ik hier mooi bordes hier. En welke kleur is dat, jongens en meisjes? En wie is er nog meer blauw? Precies, Thomas. En Thomas, dat is onze beste, onze leukste, onze liefste, onze slimste, onze sterkste locomotief die we hebben. Toch? Kijk, kijk. Hebben jullie thuis ook allemaal Thomas-trekjes? Ja! Ja, en dvd's en zo? Ja! Ja, en als jullie het niet hebben, even met papa en mama, allemaal te kopen. Slimmerik. Ik deel niet mee, dus dat is gewoon vrijblijvend. Ja, maar dat alles kan is nog te één koop. aan. Oh, dan moet ik even iets vertellen, jongens en meisjes. Kijk, zien jullie die trein daar komen? En weet je wat dat voor een wagon is? Dat is de geldwagen. Ja, en die noemen we ook euro. Ja, en weet je wat daarin zit? Daar staat een kist in met alle salarissen van al het personeel hier van het station. En vandaag is het betaaldag. En de grootste zakgeld is natuurlijk voor mij. Want ik ben de grote baas op 1 na. Maar die is ook hier. Zo, kijk, en er is een politieagent en die bewaakt dat geld altijd fantastisch goed. Dat er niets mee kan gebeuren. Maar dan weten jullie dat hij toevallig hier is, maar verder hoeven jullie daar geen aandacht aan te schenken. Want jullie komen voor Thomas, of niet? Toch? Nou, en wie is er al eens eerder hier geweest? Vorig jaar of het jaar daarvoor? Jij? Ja, wel, hebben jullie toen ook allemaal... Wat zeggen jullie? Lieverd. Ja, Thomas is heel lief. Ja, dat klopt. Wat zijn jullie onrustig? Wat is er aan de hand? Daar is een geldwagen, ja. Maar er is verder niks meer aan de hand. Even goed luisteren naar de dikke controleur. Ik ga zo dadelijk met jullie. Waarom ben je zo aan het schreeuwen, jongen? Hoeven? Paarden hebben hoeven, ja, dat klopt. Ja, maar daar hebben we het nu even niet over. We gaan Thomas roepen. Dat is veel belangrijker. Toch? Kunnen jullie allemaal tot 3 tellen? Ik vraag of jullie allemaal tot 3 kunnen tellen. Ja! Mooi. En de papa's en mama's kunnen die ook nog tot 3 tellen. Harder, jongen. Papa's en mama's gewoon. Dus harder. Thomas! Thomas! Zien jullie al rook? Witte rook? Dan is het Thomas. Ik zie nog niets. Thomas, kom maar, jongen. De kinderen wachten op je. Zien jullie wat? En, jongens en meisjes, als Thomas dadelijk komt, met die beste machinist die erbij is, krijgt hij toch een applaus van jullie en zwaaien als hij komt, hè? Nou, kom maar, Thomas. Ja, ik zie er ook. Wat leuk. Thomas, kom maar. Daar komt hij. Oh, hij is een beetje traag vandaag, geloof ik. Daar is hij. Kom maar, Thomas. De kinderen wachten. Ah, ik zie hem. En wat ziet hij er weer geweldig uit vandaag, hè, jongens en meisjes. Vindt u ook niet? Ja, oma, u vindt het ook, hè? Kom maar, Thomas. Kom maar, jongen. Kom maar. Geweldig. Wat is die toch mooi, hè? Oh, ik ben zo trots op onze Thomas. Wat zeg je? Ja, nummer 1 is Thomas. Er is geen betere nummer 1 als Thomas. Kom maar, Thomas. Dag meneer de dikke controleur. Hé, meneer de machinist. Daar is hij. Dag kinderen, jongens, meisjes. Hij is ook zo blij, die machinist, hè, dat hij met Thomas altijd naar jullie toe komt. Altijd op deze tijd meneer de dikke controleur. Altijd op deze tijd, ja. Komt u maar.
Kom maar Thomas. Hier zitten de boeken in. Wat is er Thomas? Dat jongetje als ik zit kieken. Ik weet niet wat er is met de dikke controleur. Ja, wat zegt hij? Ja, Wat is er jongen? daar ligt iets op het spoor en komt niet verder, zegt hij. Hij komt niet verder. Waarom niet? Ja, ik weet niet, hij heeft kolen genoeg en water genoeg, dus daar ligt het niet aan. Heeft hij soms slecht geslapen? Nee, hij heeft goed geslapen, zelfs diesel even met rust gelaten, dus dat Of heeft hij spoken gezien? Nee, ook niet. Die jochies zijn ook niet hier, dikke controleur. Ja, maar wat is er dan aan de hand? Ik zal zelf eens even komen kijken. Jongens en meisjes, weten Thomas, jullie? ik ga even voorkijken. Thomas, weten jullie soms wat er aan de hand is? Wat? Ik zal eens kijken. Dat is onze salariskist. En als ik het goed gezien heb, meneer de machinist, hebben we een probleem. Ik weet het wel zeker, meneer de dikke controleur. Kijk eens even waar mijn geld is. Kijk eens, Nee ja, alles weg. nee ja, jongens en Het is meisjes. liever geweest. Nee ja, ons geld is weg. En u hebt dat niet gezien. Ik heb de politie aan Luister, we zullen het samen wakker roepen. Ja? Nou, we het alle wakker worden. Ja, 1, 2, 3. Wakker worden! Wakker worden! Die is wakker. U was aan het Dat is de slapen. politie. Dat is de politie door. Dit is. U moet opletten, kijkers. Ja, waar is het geld? Nou, Nou, dan gaan we eens kijken. Hij denkt dat het geld in de kluis is. zien is niet goed. Oh, je was geleden. Ja, het geld is weg. Ja. Oh, Ga eens gewoon kijken of je iemand ziet. Of je boeven ziet of zo. de kump. Jongens en meisjes nog. Wat een ellende. Er valt niet in slaap. Heeft er En de iemand iets boeven het gezien? zeker. En de boeven Ja, want heb je het allemaal goed gezien? Kom ik eens even vertellen. Hoe heet zo wanneer? Ja, kom eens Megan. Jongens en meisjes. Dit meisje Megan heet ze. Niet vergeten. Die heeft alles gezien. Vertel eens even wat je gezien hebt. Ziet een meisje zo aan het vertellen. Hij ziet geen. Heb jij dat gezien? Horen jullie dat? Er zijn boeven geweest die het geld gestolen hebben. En waar zijn die nu? Zijn die kant op gegaan? Nou, ik zie niks. Ik zie niks. Ik wacht, blijf eens even hier staan. Meneer de politieagent, heeft u iets gezien? Jongen. Meneer de dikke controleur hoopt dat Thomas ook iets gezien heeft. En volgens mij heeft hij hetzelfde gezien als het meisje wat bij u staat. Thomas, heb jij wat gezien? Dan ga eens gauw kijken. Ja, dat doen we. Jongen, ik heb niks gezien. Jij wel? Wow, wat is er doen? Jongen. Waarom hebben jullie mij niet gewaarschuwd? Ja, dat doen de meeste kinderen doen dat altijd. Maar u hoort dat Oh, wel maar slecht, dan kiezen ze meneer de allemaal dikke zijtjes. controleur. maar ja. Ja, u bent een beetje op leeftijd, ik Ik weet was, het. ik was zo onder de indruk van iedereen en ik wilde Thomas roepen en zo. Ja. Maar nu, ja, heeft u nu iets gevonden? Dan heb je toch aan de politie tegenwoordig. Wacht, ik ga eens even kijken. Meneer de controleur, ik geloof dat ik wat gezien heb. Kom maar zo. Kijk Megan, Ja, daar heet de seintje. Thomas heeft wat gezien. Wat ziet u? Wat gebeurt Oh, er? daar heet de seintje zeker. Tussen de ziet de seintjes. Dat zie ik ook, daar komt geld uit. Ja, kijk eens politieagent. Treed eens op in actie, mannen. Oh, meneer de dikke controleur, dat is het geld. Dat is ons geld, Ons geld is dat. ons salaris. Kijk hier. Zie je dat Megan? Had jij er goed op gelet? Oh, daar heet Ga eens kijken wat dat is. En niet zo bang meneer de politieagent. Nee, Oh jee, als je daarvan moet hebben tegenwoordig. die is zo langzaam als een slag. Ik ben blij dat Thomas en Megan het gezien hebben. Hadden jullie het ook gezien? Ja, waarom hebben jullie mij dat dan niet gezegd? Wij hebben het wel gezegd! Oh, ik was niet aan het luisteren naar jullie. Ja, dat is dom hè. Meneer de dikke controleur, ik geloof dat hij bezig is met de boeven. Hij is het te de politie is aan pakken. het vastleggen. De Meneer de handboeien politieagent, natuurlijk. breng die boeven eens hier. De handboeien. Jongens, hij roept dan allemaal eens heel hard. Foei, foei, foei tegen de boeven. Foei, foei. Nou, zie je, staat Oei, het oei, oei. Ja. Foei, Het is een masker. Komen jullie eens staan? Zeg dat de boeven. foei, Ja, hij herkent ze. Nee, dat is Zo. ziek, hè.
het eerste goede werk wat u vandaag doet. Stop! En wat is dit? Wat hebben jullie gedaan? Gevonden. Ja, in de kist. Daar hebben jullie de ketting doorgeknipt. Nee, jullie zijn geen boeven. Nee, bandieten voor de kinderen. Ja, het geld maar eens netjes in die kist. En netjes. Dit ook. En die stoot Beter opletten. Heb jij nog ergens wat? Neem ze mee, sluit ze op daar achter de basis. In de geldwagen. Allebei. Gelukkig. Zo gaan wij om met boeven, hè. Regen. Gelukkig, die zijn opgeborgen. Hebben wij alle geld weer terug, hè. Zeg, neem ze maar mee en rij maar gelijk naar de gevangenis. Laat eens even kijken hoe ze achter de tralies zitten. Ja, keurig. Goed zo. Nou, wegwezen. Zeg eens, dat is snel hè. Jongens en meisjes. Is alles toch. Goed zo. Ja, slaap lekker verder, hè. Wel rusten. Zeg, Megan, ik ben toch zo blij, hè, meneer de machinist, Ik dat ben deze jonge hartstikke dame gelukkig. dat weer allemaal gezien heeft. En jullie ook allemaal. Want ik had er beter op moeten letten toen jullie mij riepen natuurlijk. Eindelijk eens. Zeg, Megan, omdat jij zo goed hebt opgelet, en het krijg je van mij een zakgeld. Alsjeblieft. En een applaus van iedereen. Goed zo. En dan brengt het blauwe mannetje jou in naar mama. Daar gaan we. Ik had nog goede. Jongen, een geweldige meid, hè. 2, Hebben we alles? 3, 4. Ja, ik geloof dat er alles in zit. En die heeft